Thijs, wat vind je er nou allemaal van? Dat alles in uw bed lijkt. Dat zijn neus, jongen. Ja, wat? Nee, absoluut, hè. Ja? Nou, begin ze lijkt, ik lig door. Rick zegt, ik lig hij. Ik zeg, oké, dan lig ik boven. En dan kom ik ernaast, en wat zit Lex? Ik ga boven liggen, ik ga door. Je er langs gaan liggen, boeien. Thijs, toen moest je zo Lex zit in niks zeggen, we gingen gelijk liggen en dan met zo'n auto. Je gaat gewoon langs liggen, boeien. Het is wat het is, hé. Thijs, hey, best Je eigenlijk. gaat weer op de bank slapen. Thijs, best eigenlijk het podium. Ik lig hij. Door ligt de pep. Ik ga met door liggen. Dat is duizend uit. Of er ligt zich goed langs alles en langs, boeit niet uit. Dan gaan we langs aan de Lex. Ja. Ik wil ook liggen, hè. Ja, ook dan. Je kunt er gewoon langs Dat is niet liggen. eerlijk geval. Doe Want ik eigenlijk is dat die niet bank, bang. die bank, vliegers. Ik Dat heb is op de bank. En ik moet op voor hondenmaat liggen. Nee. Ik wil oude boven liggen, hè. Ik wil me zo Ik toch. Frank, dat ik Hij moet gewoon op de pauze zien dat je Nee. slaapt. Dat is niet bang. Toen zei ze, mag me niks beslagen, ik ben er niks beslagen.